De Sint is weer in het land en deed zondag ook Wansum aan. Ondanks dat minder mooie weer stonden de meeste kinderen toch vol spanning op de Sint te wachten. Hoe vinden jullie het? Spannend? Een beetje, niet heel erg. Niet zo heel erg. Vind je het niet zo spannend? Waarom niet dan? Omdat het gewoon net zoals de optocht was als vorig jaar. Leuk. Zie je het wel. Vind jij het spannend of vind jij het niet spannend? Nee, Waarom niet? gewoon niet. Vind jij het wel spannend? Nee. Nou, dat is altijd toch wel heel leuk. Want ja, Wansum is toch een stukje Venray wat toch wel heel dicht bij mijn hart ligt. Want een prachtige haven natuurlijk hier in Wansum. Dus dat is toch wel eigenlijk wel een hele mooie binnenkomst hier. En dan maken we even een rondritje door het dorp. Want Zo snel is er natuurlijk ook bij. Die staat, als het goed is, daar op mij te wachten. En dat vind ik ook altijd wel weer leuk hoor. Als hij er toch weer is. En dan, want het is, die heeft het ook wel druk gehad vannacht weer. Dus ik hoop dat hij weer goed uitgeslapen is. En dan maken we een rondje. En dan gaan we naar de Zandhoek. En in de Zandhoek dan gaan we nog even een Sinterklaasfeestje vieren. Met de kinderen allemaal natuurlijk. Die mogen dan heel even bij Sinterklaas komen. En er komen nog wat optredens en zo. Dus altijd heel gezellig. Heb jij al jouw schoen gezet? Ja, 4 keer. Ja. Ja. Heel vaak eigenlijk wel. En dat is natuurlijk de vraag, heb je er ook wat in gekregen? Ja, 2 keer. Wat heb je dan gekregen? Een tas wat kan kleuren en een ding die je om je enkel kan doen. En dan gaat hij zo ronddraaien en dan moet ik daar overheen springen. Een raceauto. Chocosticks. En een dobbelspel heb ik ook nog gekregen. Stiften voor mijn haar. Stiften voor jouw haar. En krijg je dat er dan nog uit? Hoewel Wansum een prima haven heeft, kwam Sinterklaas niet met zijn nieuwe stoomboot. Nou, de nieuwe boot, hij is gewoon eigenlijk... Het voelt gewoon als een warme jas. Hij past precies, dus volgens mij het lijkt net dezelfde. Alleen hij is natuurlijk wat nieuwer en hij is wat moderner. En hij doet het gewoon goed. Kijk, die andere, dat hebben we allemaal gezien. Die was toch niet helemaal meer zoals het zou moeten. Nee. En hebben jullie ook misschien een idee over de naam van de stoomboot? Ja, een pakjesboot 13. De nieuwe stoomboot van Sinterklaas. Maar dat is wel een mooie naam, maar die is wel een beetje lang, hè? Ja. Pakjesboot 13. Ik hoop maar voor jullie dat het dat wordt. Wat zou u een fantastische naam vinden voor die nieuwe boot? Ja, ik heb er zelf ook over nagedacht, maar als het maar niet pakjesboot 13 wordt. Want dat vind ik echt helemaal niks. Dat lijkt een beetje op Bertha 27 en Greta 3. Dat voel ik toch een beetje... en dat ligt tegenwoordig ook gevoelig in deze tijd. Dus dat vind ik eigenlijk, dat moet ik een beetje uit weg blijven. Maar ik zou het wel leuk vinden om daar een hele mooie naam voor te vinden. En daarvoor heb ik op de hulp ingeschakeld van alle kinderen. En ik heb op Sinterklaasjournaal al heel wat leuke dingen voorbij zien komen. Dus ik hoop dat... Ik heb nog niet de naam gezien. Maar ik hoop toch dat hij nog voordat we weer naar Spanje gaan, dat hij opgesteld kan worden.